Remco. Okay. Ja, je rijdt achter ons aan? Ja, of voor, dat maakt uiteindelijk niet uit. Nee, dat mag ook. Ik ga er nu wel heen. Rijd er maar heen, jongeman. Er wel even heen. Zo. Denemarken, here we come. En geht's je? Ja, typ maar even in de zitknop. Wat heb je dan altijd weer een spul, hè? Wat heb je weer een spul? Goedemorgen allemaal, goedemorgen allemaal. We gaan weg. Het is zondag. De datum staat net door de holle. Wat is de datum, Geertje? Eind juli ergens. Oh, zondag 27 juli. Zondag 27 juli. 11 uur. Oh nee, 11 is het alweer. En we gaan naar Denemarken, naar Legoland. Met onze zoon Remco. Hebben er ontzettend zin in. Alleen het weer is nou niet zo mooi. En vannacht heeft het ontzettend geregend. 3 centimeter, zei de buurman. Dus heel wat water gevallen. Nou, hopen dat we nu droog weer houden. Nou, mijn zoon rijdt de auto even naar huis. En dan gaan we met z'n drieën vertrekken. Hey, blijf ons volgen. We maken er wat moois van, hoop ik. Hoop het mooi weer. En bedankt dat je kijkt. Oh ja, en dit is weer iets nieuws. Hier kan ik de camera gewoon mee draaien. Heb ik mij in beeld. Of we doen mijn vrouw even in beeld. Die zit op de andere kant. Ja. Die staat nu nog. En nu ga ik hem draaien naar de voorkant. En dan hebben we weer wegzicht. Camera's. Oh ja, die maar even aan. We doen de camera's even aan. Zo eens even zien. Daar is mijn nieuwe kevertje. Is die knop? En oh, hij rijdt nu net weg of zo. Nou. En dan gaan we even de andere kant uit. Recht zetten. Is niet mooi. En we gaan vertrekken. De raampjes even schoon. Sensor zegt maar piep piep. Oh ja, balen hè. Mooi. Blijf maar leuk kijken, mensen. Nou, daar zit onze nieuwe chauffeur. Voor de eerste keer even in de camper rijden. We zijn net Boende voorbij gereden. Ik zei, we zitten op een rijksweg, je moet hier maar even een klein stukje oefenen, hè. Nou, we gaan het zien hoe het gaat. Valt wel goed, valt wel goed. Denk ik. Neem je dat wel, Remco? Wat? Maar gewoon opzij, hè, die hadden we. Niet naar mij kijken, gewoon op de weg letten. Nou, moet je mij maar, ik heb al 25 jaar de rijbewijs. Ja. Dat houden we goed te zeuren. Vertrouwst u wel Geertje? Halleluja! Mooi hè? Dan laten we ons een keer rijden. Ja. Mijn eigen privéchauffeur. Eigen privéchauffeur. Ja. Nieuwe gadgets voor de GoPro. Ah, niet met bemoeien de hele tijd, dan maak je juist ongeluk. Ja, GoPro, nieuwe draai, plateau. Zo voorkomen juist ongeluk. Mooie weg is dit. En ja mensen, ook nieuw in ons assortiment de bestemming bereikt met Henk en Geertje petten. Ook te bestellen bij mij. Geef dan even een berichtje. Hartstikke leuk hè, als je zo'n pet wilt dragen. Ik heb al 3 vrijwilligers gevonden. Die
je hem iedere keer al dragen. Nu maar zo nog even. Nee. Nee, ik zeg wel. Nou, hey, tot later. Een hele mooie brug hier. We zitten hier in Bremen. En het begint ook weer te regenen. Grote stad hoor. Hoe denk je treinberg? Dat is een leuke kasteelpoort hier voor die brug. Oh ja, echt een kasteel. Ja, leuk, makkelijk. Ja. Ik ging ook met de trein langs zijn. Nou, dan staan we hier weer op een mooi plekje, dames en heren. Schitterend. Daar een heel groot park. Hier kun je plaats voor 6 campers. Hier staan wij mooi op het hoekje. En daar komt Remco aanlopen. En moet je dit eens kijken. 5 meter voor onze camper. Een mooie brug. Waterrad. Een stromend beekje. Geweldig hè? De andere kant van de brug. En daar een mooi groot visvijver met een mooi fontein erin. Ook weer een parkje waar je kan lopen. Ja, schitterend hoor. En vind jij het hier ook wel mooi? Ja hoor. Goed zo. Kom je helemaal in je zen. Ja. Kijk, dan mooi in het water wil je yoga doen. Straks de zwembroek maar aan. Oh. Je vuur gewoon Ja, vuur. zonder zwembroek. Zonder zwembroek, oh ja. Oké. Helemaal in je zen. Ja, dan krijg je hier wel toeschouwers. Oh. Mooi hoor. Oh, En hier nog een handwerkersmuseum. En hier nog wat inlichtingen op het bord. Komt er allemaal nog aan, zie ik wel. Voor Jummer Disco. Hier een grote tandwiel waar ze met de luiken opendraaien voor het water toevoegen. En hier dan die rad. Maar zo te zien is die al tijden niet gebruikt. Wat een mooie omgeving. Zet het er wel even bij waar dit is. Hamburg.
35 minuten rijden naar bestemming. Dan zijn we er. Weer een mooie ruk gehad, dwars door Hamburg heen. Dat is echt Hamburg, hè? Doorn, Hamburg, Dat is de echte stad Hamburg. Dat hoor je dan niet horen. Houd links aan de B75. Houd dan links aan. Dit is een joepel van de stad Remco. Dit is nog groter dan Amsterdam, denk ik. Hamburg is dom. Ja, Hamburg is dom, staat het. Houd rechts aan op de Noorderstraat. Nou, hier weer op een mooi plekje hoor. Nog een uurtje vanaf Denemarken denk ik. Mooie landerijen, allemaal schaapjes, daar een groot kanaal. Hier een groot huis. Daar Auswiedersnitzel, Auswiederseen. En hier gezellig de koetjes op de wal. En we zitten wat achter de camper uit de wind, want het waait hier wel heel erg natuurlijk. We zitten hier vlak aan de zee. En hier zitten de kanuiten met de telefoontjes. Foto's kijken, hè? Foto's kijken. Volle bak hier met de campertjes. Een stuk of 9. Ah, mooi. Mooi hoor. Die gaan allemaal wel richting de stal natuurlijk, denk ik. Zou gemolken moeten worden. Nee, denk ik ook niet. Ik ben jonge koeien. Ja, penken. Ja, ik zie het ook al. Nee, worden niet gemolken. Goedemorgen allemaal. We gaan hier dit mooie plekje verlaten. De buurman staat al klaar, ik zie wel. En we gaan op naar Bilbound. Bilbound, ik weet niet hoe je dat uitspreekt. Denemarken. Even door dit mooie smalle poortje.
Auf Wiedersehen. Kankrek, allemaal met de spiegels hier. 5 centimeter ruimte. Slaan over Nou. 1,5 kilometer linksaf. Zien we wat moois, gaan we weer filmen. Tot later. Heel leuk. Mooie kleurtjes allemaal. Even wachten, pizza. Ja, hij staat aan. Goed zo, zie. Daar zijn we. Nou mensen, hier voor de eerste keer in Denemarken. Welkom in Denemarken. Voor de eerste keer, Geert, zie ik hier even de eerste keer? Ja. Remco dan? Ook de eerste keer. Nou, totaal geen controle, hè? Nou, we hadden hier de zaal niet. Nou, dat is heel mooi. Nou, hartstikke mooi Remco. Nou, hier even bij een Burger King, net over de grens in Denemarken. En dan McDonald's en een Jisk en van alles zit hier. Even een pauze gehad. We gaan nu straks weer verder. Dus het is net zo groen als in Nederland hoor. De landen en dat soort dingen. En de bossen. Ik zie niet veel verschil. Hoe wordt Remco? Het is net Nederland. Net Nederland, ja. Grijs, koud, nat. Ja, en regen. Ja. U bent de bestemming Torskind V98A 6040 Echtvet, Zo. Denemarken. Oh. De bestemming ligt links. Wat hele zie je, dat ben ik Nederlanders. Erachter gaan staan. Mooi kraaien, Remco. Wat er bovenop. Kijk hoe ik het verslaan. Ja, Chips! we zijn niet de enigste. Nou, wat zijn we hier op een mooi plekje weer beland. Echt geweldig. Ik zal het eens even om me heen laten zien. Hier een grote boomstammen bij de berg omhoog. Dat is een soort ja, kunst. En hier en bovenop staat ook nog wat, maar dat weet ik nog niet wat het is. Hier allemaal picknickbanken. En heel veel toeristen of kijkers die hier komen om te wandelen. Nou, hier een, ja, ook weer iets met holle boomstammen. Ook heel leuk. En daarbovenin, daar een grote, lijkt wel een kanon. Mooi plekje hier hoor. Echt vet heet het plekje hier. Mooi plekje. Hier ook weer zo'n kunstwerk. En dat was die punt dus. Wat ik zag. Vol met vogelpoep zo te zien.
Oké mensen. Legoland. Nog 4 minuutjes. Legoland. Ja. Ja, Legoland. Ik Remco. Kijk daar. De eerste Lego blok is hier al. Wat? Ongelooflijk. Campus, hè. Oh, zo nou hier een die kan doen. Een rolstoel. Ach, hallo, can we park? Yes, okay. Go to your left, follow the road, do a right, exit again, and just before you come to the main road, on your right side, on your left side, Ja. handicap parking. Oké, Okay. thank you. Welcome. Dat is wel heel druk. Nou. Waar? Mensen P-handicap. Oh, de parkeerterrein van Overpoel. Oh. Ze hebben hier maar nice zeker plaats hebben. Via de achter de stekker. Ze hebben een kutbeelplek daar. Dat is mogelijk. Dat je nog 4 achteren. Die moet nog vaker niet rijden, maar eerst even uitstappen. Op Remco. Even jullie even.